Daarnaast, dames en heren, ziet u staan de schutterij het Mestreechs Rizzjemint, opgericht in 1988. Als schutterij hebben zij voor een uniform uit 1777 gekozen. Dit uniform is van het model zoals dat door het Nederlandse deel van een toenmalige garnizoen in Maastricht gedragen werd. Commandant is de heer kapitein Godding. Toch, dat beste, ja. Wat is het hier voor? Ja, het is nog niet zo groot als het was. Anders was het toch. Ja, dus het verhoekt. Dit is het zelf vergeten.
Inderdaad, absoluut.